de kwetsbuur gaan trekken. Zeg jongens, heb je vregel onderhand? Nee, madame, dat gaat nu toch al 20 jaar zo. Maar als de kromme eenmaal aan de kwetsbuur gaat trekken, dan moet je ons goed luisteren. Daar gaan we. Dan verschuwen soms een beetje tegenin. Dat kan heus geen goed verblijven, vriendjes onderin. Op het instrumenten zien we in dezelfde min. Wacht me tot de Monica begint. Maar kromme, dadelijk valt ze van een kruk. Zeg jongens, heb je nu altijd vregel onderhand? Nee, madame, dat is gans normaal bij ons. Nu moet je maar eens even goed luisteren, madame. De kromme gaat nu gas geven. Let maar op.